Hier de wedstrijd van Juster nog invloed op de zielerij van Joert. Ja, want er waren 2 maanden juster die kregen uiteindelijk punten. Dat omdat ze een protest verleden. Let maar even zien, jongens. Ja, dan ben je aan het begin van zo'n tredde dij ben je een beetje gremietig. Nou, dat wie Gerald Tadema verzeld. Want die hier helemaal de les van. Hij groet het wel heel vriendelijk dadelijk. Ja. Maar verder is het helemaal net. En Henk Rechts, ja, dat is ik de man die het voorin eigenlijk zette wol. Hulpbot juist kampioen worden wil. Maar die zelf verbeten die wordt de strijd aan gaan. Nou, wie een prachtige strijd die wordt op de Vleuzen. Wij hier een prachtige route. Kruislings oer de Heermer maar heen. Dan heel wij weer om en dan weer naar de Vaargeul. En dan kon je weer hetzelfde kruisdraak in. Nou ja, je hebt zo dat Jelle Talsma die wie een hele mooie start. Die prachtig in de midden. En hij vertelt eerst Tony Brundle helemaal. En hier zitten die oren bij de man. Henk Rechts en Sibo Siesling. Eindelijk had Sibo Siesling een goede start. Nou zullen we het beleven. Ziet de meter hier een aardige. En zo gaan we dan voort naar de bovenste tonnen. En hoe komt het daar dan? Henk Rechts is in de man die onder Jelle Talsma leidt. Maar hij komt wel degelijk op die tonnen aan. En dan moet die oren hoe stuurboord daarachter langs. Nou, Henk Rechts komt bij de tonnen. En dan komt Jelle Talsma daarachter. En daar zit de Jestermarder Jelle Talsma. En dan show je hem dat. Ze zijn schietende benauwd, Juster en jij Juster, worden van het feit dat ze net door stuurboord bij die tonnen komen. Ze komen alle jaren op bakboord. En dus wie er helemaal niks aan de hand. Wie niks aan de hand met Tony Brundle. Wie niks aan de hand met al die jaren met de jonge Rijn. Wie helemaal niks aan de hand. Wie geen enkel probleem. Ja, Romke de Jong hier wat moeite om daar nou wat tussen te komen. Maar het koert eigenlijk goed. En hier van de laatste die zo goed starten. Ja, dat wie Sibo Siesling. Wat is er met Sibo Siesling aan de hand? Maar ja, dan mij in zijn rakje ik net onder Henk Rechts draaien. Henk Rechts die dus nog altijd voorop leidt. Maar het wie een heerlijke die strijd van de win. Dat ze toch beziekje dat van elkaar uit te kappen hult hij. Maar Henk Rechts die bleef dus voor koer krek voorblijven bij Jelle Talsma. En dus met die Jester Madders een wiede omgang meidje om die tonnen te komen. Dat weer de heel winste tonnen dan op bij naar het Zool. En dan het kruisraak wegkomen. Het wie wel aardig om dit te zien. Want die onderste tonnen, ja, daar gebeurt het dan wel. Eerst komt Jeroen de Vos. Schövel, die komt boven de tunnel. Ja, dat mij nou een rondje meisje. Dat is, en dat er een rondje maakt, dan komt er Kees van der Kooisje in. Nou, en dat mij dus helemaal net. Hij leidt wel op bakboord, maar hij moet iedereen ontwikken. En dus moet er nog een echtere strafrondje meisje. En hij komt voorlopig onderin. Nou, dan show je hier de misslag van Henk Rechts. Die ging voort en die orenman gewoon over de andere kant. En hij moet achter de Jetterman langs en hij moet achter Jelle Talsma langs. En dat betekent dat die voorlopig voorop gaan. Jelle Talsma voorop. En dan Jelle Tadema daar achteraan. En dan komt pas Henk Rechts. En dan komt de orenverhalen verder. Maar Henk Rechts die daar echt een verkeerd slagje. Zeker in deze route. Want de wien die we hier natuurlijk baas in. Dat is het in deze tijd altijd van het hier. Henk Rechts, de gremietigers nog altijd in hem. Hij wil naar voren, hij wil naar voren. Ten koste van alles eigenlijk. Nou, dan komt ze samen met Tony. Hey, daar zit Tony Brundle al. Kwam net goed uit de start, maar komt aardig naar voren. En leidt hier al op een vierde plakje. Want hij gaat hier van de Slettemers los. Die komen verderop. Nou, dan zien we dat de Henk Rechts de Jester Madders weer voorbij gaat. Maar dan ben we bij de tonnen precies, zat ik zes. Jelle Talsma voorop en dan komen de oren beiden daar achteraan. En de Slettemers die komen achter Tony Brundle aan, maar die gaat hard niet voorbij. En dat betekent dat het een mooi klassementje krijgen kennen. Waarbij het wel heel opvallend is dat ze al jaar over bakboord op die tonnen aankomen. Uit zijn Sibo Siesling. Ja, eer me jongen, waar moest hinnen? Achter Romke de Jong jongens. Dat zou misschien een gotje wezen, maar er komt Kees van der Kooi nog achteraan. Kan er daarvoor komen. Kees van der Kooi komt er langs. Ja, die kan er al van langs, maar dan moet er hundel omheug. En zo komt Sibo Siesling helemaal als laatste om de tonnen. En zitten die oren te griemen in wat het is. Nou, dan zullen we de Jelle Talsma voorop lezen. En wat zullen we erachter? Hey, Tony Brundle gaat dicht achter de Jester Madders langs. Hoe stuurboord, maar dan komt er op bakboord weer om. En dan moet die Jelle Tadema achter hem langs. En dan komt er als tweede om tonnen. En dan moet Jelle Tadema voorlopig genoegen nemen met het tredde plakje in deze wedstrijd. Het wie een beetje griemen alweer. Het koe alweer kreeg het wie maar één lits haaltje en verder wie het net. En het haaltje wie min uit je stuurboord komen. Ik zie het nog maar een keer, want Walter de Vries door het
ik. En ja, eigenlijk moet er voortwijzen voor de raderroek. En die komt dan binnen terug. Maar ja, die gaat dan ik net direct naar beneden. Dat hier mij wel kennen. Maar hij stuurt Klauwer, zien Walter de Vries aan. En dan kennen ze Walter de Vries zitten van draai door maar eens een extra rondje. Maar eigenlijk is het een skippersfoutzoek. Hij zegt van draai voort om die tonnen en dan ben je klaar. Nou, Tony Brundle beziekert het met Henk Rechts. En jij er. Ja, Henk Rechts maakt er achterlangs. Het is geen enkel probleem voor hem. En dan, als je dan dadelijk draaien zoen, dan zoe het goed wijzen in verderop. Want dan kom je net weer over de orenkant weer rond. Ja, en Tony Brundle draait ik onmiddellijk boven Henk Rechts. En dan kan hij verder naar de tonnen te komen. Op dat koe Henk Rechts langs zijn heuk net als Tony Brundle. En zeker net zo heug als Jelle Talsma. Want die koe het allerheugste van al hier. En dan kom je lekker voorop. Nou, Tony Brundle komt dus als tweede om het tonnen. Het griemt wordt. Het waren nog stiller en stiller en stiller op de hegen. Maar. En daar komt Henk Rechts aan achterom. En dan komen de Jechter Mothers. En zo komt het verder al hier. En het wie een beetje een derde zielerij. En dit bin de laatste. En die blijven daar maar zitten. Die koen daar net. Wij komen Jeroen de Vos komen een beetje wij. Maar Sibo Siesling en al die oren die komen er net wij. Dat weer de enige die het baas weer. En hij wint de dij-oorwinning. En hij is daar uiterst tevreden mee. De jonge Jan, 2 keer tweede, 1 keer eerste. Hier is Jelle Talsma.